dat douchen? Hoe vaak is dit dan nog? Waar is dat douchen? Schat. Weet je dat ik nu helemaal de klus kwijt ben en ik tijd mag doen? Kom maar, ik doe het wel. En als je mijn clip ergens op de grond hebt, inclusief een sjaal, zie ik nu. De telefoon ligt er ook op de vloer. Echt niet. Toch niet? Manon, je hebt deze avond ook nog klompen aan. Niemand. Waar heb je op gedaan? Manon, lekker ding, niet te veel. Oh, maar dit is... Oh, dat is Monique! Oké, mijn hele schoolweek. Oké, hoi. Antwoord maar gewoon niet. Klaar. Nee, ik pak het wel. Oké. Maar van de vechten, Ja, hoe heet je van de voornaam dan? Melanie. Melanie. Melanie van de M-E-L-A-N. Melanie. Capina. 1-1, dat klopt. Milky Way. Oké, wacht. Even opnieuw. M-E-L-E. M-E-L-E. N-I-E.